Nou, ik ben zelf ook, ik ben die zelf net voorbij komen. Want dan steek ik net van mezelf in. De schroef van de viskotter WL22 is uit het neer verdwenen uit de haven van Lauwerseeg. De eigenaar denkt dat de schroef stijl is. Tussen sneurt met je 3 maart en snijdt met je 4 maart. De viskers wienen ons kofdwaande de boot weer kleer te meidje voor het onkomende viskseizoen. Als puntje op de i moest alleen nog de schroef nog pleerd worden. Doet ze snijden bij de bootkamer wie de schroef in is voort. We sneuren midden winnen wij hier tot 4 uur. Dan gaan we nog aan het werk geweest. En we gaan vreed de schroef krijgen. Nou, en we hebben eigenlijk geen tijd om dat allemaal dingen erachter te zetten. Dus dat hebben we onder een kleedje lijn op een pallet. En dan kom je snijden midden weer. En de schroef is voor. Dus, er is iemand die had weten dat die schroef daar lag. Want als we er net voor best natuurlijk. Financieel is dit een grote klap voor de visker. Dus een nieuwe schroef die kost normaal als je bestelt €70.000. Maar als het vervroegd zou worden, dan kies je mee weer verder, dat kost €10.000. Maar dat doe ik nog steeds 6 weken. Dus die 6 weken tijd, ik heb net visje en dan dat treedt het naar €40.000, 50. Dat ben we dan wel kwijt. Het werk giet tussen hekjes gewoon terug. Ze hopen zo gauw als mogelijk een alternatief te hebben en het wetter weer op te kennen. Mij een schroef. We leven nu stil en we zijn nog met de motor aan het inbouwen. We zoeken nieuw uit het water. Nu heb ik de man van de schroef, die normaal de schroef in leven, die heb ik bellen. Maar die heeft misschien een schroef van mij. Dus dan zoek ik einde van de week weer eerst even een schroefbroek omhaaien. Maar ik moet daar steeds een eigen hebben. Op het stuit binnen er nog geen tips binnenkam. Wol is er onjefter die bij de politie en is het Facebookbericht al 4000 keer deeld. Bij een aantal bedrijven op een haven zullen ook de camerabeelden opvregen worden. Ja, alsjeblieft, wat die misschien hebben af in de nacht van sneeuw op snijn. Toen is het heel verschillend gebeurd. Dus dat waard wat jongen, die mag alsjeblieft mij wel bellen.